Zit je weer met grote getalen gekomen, dat deed me echt goed. Ik heb het al gezegd, we hebben vandaag Keizerwetter. Niet alleen in Oostenrijk, maar hier in Geleen kunnen we er ook het van. Vandaag, het vlagheesen. De commissie heeft weer het geweldigs neergezet, dat kan ik niet beloven. Ik kan niet beloven wie goed het gaat met het printshop en de atjes naar de hand. Maar dat zien we dan wel wel. Ik weet het nog niet, sorry. Hand in onschuld, heb ik vanmorgen al een keer gezegd, doen het weer. Ik wil graag even bij me hebben, burgemeester Hans Verheijen. Verder wil ik welkom heten, uiteraard. De Lu van Geleen, want daar draait het om. De vaste lavend draait om de Lu. Niet om de padje, om de Lu. Dan wil ik weer welkom heten. De meisjes van de Vraaf. Ze vinden we geweldig goed. Dank je wel, meisjes. Ons beschermheer en beschermvrouw Carolien en Sarah Boesten, richtig rechts. Uiteraard het Prinsschap en Senaat Dange. Paul Man voor de Prins, dankjewel ook weer voor het faciliteren van het poolhouten en vandaag hier. Dankjewel, dikke dank. En dan natuurlijk de Stadskamervereniging, de Vlaarsen, die vier ook nog in onze naam hebben staan. Jongens, dankjewel dat je er zit. Meisjes van de Vlaarsen, je ziet er ook weer geweldig goed. Dankjewel dat je er zit. Hans, heb ik het. Als burgemeester vind ik ook dat toe het volks mogen adresseren. Om de vlagheesen te openen. Ja, vroeger was alles beter. Dat hoor je vaak. En zojuist hoorde ik dat echt heel luid. En dat had te maken met het horloge wat ik niet om heb. Maar dat is toch met jullie gebeurd? Zijn jullie overzitterd gegaan of zo? Om hier dik 20 minuten later een keer aan te komen? Ja. Ja, er werd al een beetje gemompeld daar van het zal wel aan Luc liggen. Maar ja, die heeft er helemaal geen regie op vandaag, hè, dus daar kan het ook niet aan gelegen hebben. Dus Luc, er zijn nog kansen, zullen we maar zeggen. Om te laten zien dat je het strak in de hand hebt. Hier gaan we niet over. Nee, daarom, dat zeg ik, daar ga je er niet over. Gelukkig ook maar, zou ik zeggen, want dat is nog erger. Nee, alle gekheid op een stokje. Er zijn heel wat kaarsjes opgestoken, denk ik, de afgelopen weken. Want dit Keizerwetter hier in Geleen, ja, het kan werkelijk niet beter. Ik heb de kou nog in de benen zitten van vorig jaar. Toen was het toch zo gruwelijk koud. En nu staan we in een heerlijk zonnetje. Met een prachtige prins Jelle. Een fantastische en enorme adjudant Bob. Echt niet over het hoofd te zien. En natuurlijk, nou ja, stuk kleiner, een beetje ernaast, in de schaduw staand. Zo kom je ook niet aan het groeien, denk ik, als je in de schaduw staat. Dus ja, het zit ook niet mee wat dat betreft. Adjudant Bas. En dit is het paar wat ons voorgaat de komende dag en de voorbije dag al. En ik heb gemerkt dat het helemaal goed zit met deze prins en zijn adjudanten. En dat kan eigenlijk ook niet anders. Want als je Geleen een beetje beter kent, als je de Vlaarders een beetje voelt, want vooral dat, als je dat voelt, dan denk ik dat we hier eigenlijk een soort paradijselijke omstandigheid hebben. En daar past dit weer ook fantastisch bij. Dus met die woorden wil ik dit moment openen voor de residentie van de pap en mam van Jelle. Met de vlag die straks in de hoogte gaat. Hopelijk gaat het ook iets makkelijker dan vorig jaar, zeg ik erbij. Maar ik denk dat daar ook flink op geoefend is. En tot slot, want ik viel bijna van mijn geloof, dat moet ik er ook even bij zeggen. Ik zag jullie aankomen lopen. En ik zag daar een manneke tussen staan in een grijs pak. Bij de Raaf. En toen zei ik, wie is? Die ken ik ergens van, maar die loopt bijna altijd in een korte box. Vaak in het leer. Niet omdat hij een bepaalde voorkeur voor iets anders heeft, maar omdat hij, zeg maar, Oktoberfeest niet alleen hier, maar in het ganse land en in het buitenland uitdraagt. En nu in één keer in een prachtig grijs pak. En toen werd mij gezegd, ja, die is tot grote hoogte gestegen. Ook dat zou je niet zeggen als je hem nu ziet.
dames en heren. Het is toch maar een kleine mens, maar hij is tot grote hoogte gestegen als beschermheer van de Raaf. En Ser, vanaf deze plek van harte gefeliciteerd. Hans, dankjewel voor de mooie woorden. Ja, het publiek staan, geniet ervan. Ik wil nog even New York heel ook weer noemen. New York, wederom bedankt voor het snel regelen van de vergunning en alles. Super gemeente, dankjewel. Rijgensteun, jongens, hey! En dan onze vriend, Steetingscommissie, Rochto, hey! Dames en heren, hier met Eupenich het vlaghijsen. Ik weet niet hoeveelste keer, maar heel veel. Dat heb ik moeten oefenen, hè Bert. Dat nummer, hè. Ja, filmpjes doen in het, maar goed, heb ik niet. Jongens, het vlaghijsen is geopend, laat gewoon. Oh, en de hekenneuters, ook welkom. Ja, zo zijn er wel heel veel. Jongens, laat gewoon, ik geef de microfoon af. Geniet ervan, het weer even met Vraspas. Zo zien we maar, sommige dingen planten en andere dingen niet. Maar het vlaghijsen is een traditioneel cadeau van ons als Raaf aan de prins. En daarom ook dat we hier ontzettend hartelijk gebruik maken van het welkome gevoel dat we hier morgen hebben op de residentie van de ouders van de prins. En alhoewel we vandaag hebben gepoogd en denken dat we er wel naar geslaagd zijn, want uiteindelijk is hetgeen hoe we weer op richten, is altijd, als we het leuk vinden, dan zullen de anderen het ook wel leuk vinden. En we denken dat we dat dit jaar weer bijeen hebben kunnen stelen in een programma rondom het vlaghijsen. Maar uiteindelijk is dat niet hoe we hiervoor zijn. We zijn namelijk hier om de vaan, de top in te zien gewoon. En we hebben daar een commissie voor, protocolcommissie. En onze twee opperprotocolisten die staan klaar. En daarom zou ik jou willen vragen aan de twee adjudanten om de vuur te lopen naar de paal. Die met veel liefde afgelopen vrijdag hier is neergezet. En je ziet wie rechter staat. Ik mag niet zeggen dat het de tweede poging was dat er zo recht staat. Het lag er neer voor namelijk niet gans recht, maar dat is een ander verhaal. En dan gaan we zo meteen onder de klanken van het Limburgs volkslied gewoon weer de vaan omhoog hijsen. En daarom vraag ik zo meteen allemaal om uw rechterhand op de linkerborst te leggen. Let wel, uw eigen borst, dat moet tegenwoordig te biegenzak worden. En met te zingen, uiteraard in het Gelense dialect, met ons Limburgs volkslied. Zijn de mannen klaar ervoor? Hoeben! Ja mannen, we hebben het allemaal metgemaakt. En het is jammer, maar dit wordt het hoogtepunt voor de adjudant zijn. En dan moet je nog een paar weken. Maar volgend jaar, als je, of eigenlijk als uw prins gaat aftreden, dan komt er nog een ander hoogtepunt. En dat is dat je, als je dat zou willen, officieel lid mag worden van het regiment oud-adjudant Vlaarderen. Maar tot dat tijd gaat je nog heel veel andere schoon dingen metmaken, samen met uw stadsprins. Ja, en dat is, zou ik bijna willen zeggen, het hoogtepunt geweest. Want dit waar we over hier waren. Maar toch gaan we nog een klein feestje ervan maken. En dat feestje, dat zou echt niet vurig blijven staan. Maar we hebben twee mensen bereid gevonden dit jaar om samen met u het vlaghijsen tot een schoon programma te gaan maken en tot een succes te gaan maken. Ik zou daarom graag het woord willen overgeven en onze twee presentatoren, trices, wat het ook mogen zijn, we zijn allemaal benieuwd. Dankjewel.
Oh, Jan, wat is het weer pittig hier? Ah ja, wat stinken. We hebben gisteren eigenlijk de dienst gehad hier. Die verrekte zoutprins, die hebben hier lopen schieten. Ja, ik heb me geen betel. De ganse pot zit vol, hè. Wacht, ik vind het maar smerige bedoeling. Altijd kan ik Spuilend schat. Oh, dat is beter. ik heb lavendel in de toko. Elke keer weer laten we ons ervoor strikken tot we hier zooi van anderen kunnen opruimen. Ik word er helemaal gek van aan. Hé, Ann. Ja. Nu we toch aan de potsen zien, hè. Wat ik wilde vragen. In deze multipolaire samenleving, met de huidige geopolitieke situatie, hè. Wat vind je nu eigenlijk van die fragmentatie binnen de multilaterale instituten? Die de invloed van de non-statelijke actoren die exponentiële groei laten zien en daardoor op geopolitieke calculus nog weer alles bemoeilijk wordt. Dat Rusland, Noord-Korea, ik vind het lastig. Wat vind je daar nou van? Wat is die mening? Oh, Jean, het is zondagmorgen. Wat is dat van lastige vraag? Dat weet ik toch ook allemaal niet. Maar wat ik wel weet, hè, is dat Trump, hè, hij moet zich ook uitbukken om zich te vol te vegen. Ja. Zie je al veurdig? Met zijn dun velke papier. Met die roze... Tussen die oranje botsen van hem in, hè. Ga op en neer vegen, hè, en zich dan bedenken wie er wel nog meer op de kop kan zitten. Dat ze weet, zit er eigenlijk deze toiletten ook nog annexeren. Ja, daarom, laten we maar even doorpotsen. Kom maar. Heb je toilet 2 al gedaan? Ja, dat heb ik gedaan. Oké, dat is nu ook fris. Volgens mij moet er alleen nog... Oh. Oh, ja, nee. Zo. De rie is lang. Godverdomme, we hadden toch eerder moeten beginnen met potsen, man. Gelukkig hebben ze een stoel neergezet. Veel wat geld verdienen vandaag, jongens. Kijk eens toch allemaal. Goeiedag, goedemorgen. En? Ja, ik denk dat er al wat in. Zal ik niet meer? Ja. Ruik nog eens. Puntje 1, 2 en 3, ja. Het is allemaal zuiver. Kom eens zitten, Jean. Hoi jongens. Goeiedag, goedemorgen allemaal. Geld willen we weer verdienen hier op deze putjes van ons. En daar mogen we hier allemaal gebruik van gaan maken. Zeg. Heb ik het verkozen? Ik wist het griepvirus eerst, maar ja. Nu weet ik wel zeker dat ze alleen maar kranker is weer van zo. Met zo'n lap te potsen en dan nog eens. Dat is smerig jong. Hey, even een andere vraag, hè. Ja. Dat wc-papier, die stapels, hè, die hou ik netjes besteld. Maar nu kijk je bij die put. Maar waarom ligt er bij elke pot een stapel gezet van de papegaai uitzittert? En niet wc-papier? Dat heb ik laatst in de gezet gelezen, Jean. Er is een onderzoek nog gedaan. Als ze nu vergelijken de papegaai lezen, dan kun je het allemaal makkelijker los. En dan kunnen ze zich de oude voeten met afvegen. De vod afvegen met de papegaai uitzittert, jongens. Dus dan weet dat de moeder toch gewoon de vod met vegen. Maar eigenlijk geen anders, Jean. Help me eens af. Ze hebben me hier ingehuurd als ZZP'er vandaag, hè. Ja. Maar ik heb eigenlijk geen idee welke strondig je op de pot zit te vegen. Hoe zit het er eigenlijk? Ja, mijn leven aan. Wat ik door heb gekregen, we zijn ingehuurd geworden hier. We hebben de raafreef. Eindelijk weer een schat reuring hier bij ons in de wereldstad. En nu festival. En kijk eens al die jongeren hier. Jongeren. Ja, ik zie er gelukkig wel nog een paar. Flarissen, ja. Ja, jongeren. Ja. Jong bejaarden. Dat is waarheid, maar... Ja, jong bejaarden in ieder geval. Maar die zijn er allemaal op afgekomen. Reuring. Het enige wat ik vandaag doe, Jean, dat is hier in de pot reuren. Of komt er nog het reuring vandaag? Ja, wacht maar eens. Hier op dat einde. Ik heb gehoord, ze hebben DJ Gels kunnen ze kunnen boeken. Kent ze dan? Begint met de dagen. DJ Gels, jongens. Ja. DJ Gels, ik heb hem gezien. Put your hands up in the air. Put your hands up for DJ Gels. Wereldberoemd is de jongen in de wereld. Ja, zeker. Ja. Dus dan gaat straks nog een setje draaien. Maar ik hoop dat er dan de kids toen nog eens gaan dansen. Weet ze? Juist wie vroeger met Jo Zeliger bij de dansvereniging. Dat wil ik emotioneel van. Ja. Maar ik moet eens even kijken naar die put. Of dat de put al gevuld zijn. Eens even kijken, ja. Sta je daar? Kijk hem daar. Zie ja. Heel goed, zie ja. Ja. Zeg, Jean. Ja. Die twee die wat nu op de pot zitten.
Ja, die moeten nog wel een puntje gewoon zenig, volgens mij. Moeten die... Oh, oké. Oh, zo, ja, die zitten nog even. Dat duurt nog even, zeg maar. Ja, volgens mij wel, ja. Want het is in het langzaamaan weer... Oh, leef nu. Weet je, we gaan daar eens even kijken bij de wc. Maar ik wil toch even metnemen voor alle manslu, hè, manslu. Zijn er manslu hier? Echte mannen? Echte mannen? Ja, goed zo. Dat is 2 euro. Echte mannen. Groter is 20 centimeter. We gaan dat afmeten en mag een centimeter inzetten, 2 euro. Dus het toch een beetje klein manke en dan is het 50 cent, dan wordt het een heel stuk goedkoper vurig. Dus maar met de billen bloot, kunt dit hier wel op het schelke te liggen natuurlijk. We hebben wisselgeld, zoiets gezien. Ik kan het teruggeven. Ja. We gaan eens even op de wc kijken, want... Doet wel lang, hè, Jean, niet? Ja, ze zullen een grote boodschap hebben gehad. Lange lijn toen. Hey, houden die een plasbandje? Want anders dan moeten ze gewoon betalen. Hè? Ja, nee, betalen. Hè. Het is al duur genoeg om hier nog alleen te kunnen halen. Weet je, die man die nu gaat optreden, hè, wist u dat hij al 20 keer op het LVK hebben gestangen? Nee, dat wist ik niet, maar dat is wat gaat 20 keer. Hè. Misschien dat ik maar even een handtekening vragen, want ik heb gehoord, gelezen in de gezet, dat ze er met genoeg zeggen. Ja, die kregen er ook de sheet van. Ja. Dat is de sheet wat we hier dadelijk in gaan opruimen. Die laten er naar de jonge generatie over, denk ik. Ja, Jean, die jonge generatie. Misschien moeten we weer dat volgend jaar om eens gaan doen. We moeten het met kantoor geven, denk ik. We kunnen dat niet blijven doen. Ik ga eens even kijken of dat die man klaar staat. Ja. Want, wat we hier voor rug hebben. Ja, dat houdt hier al gezien dat ze nog niet klaar staan. Veel niet. Veel niet. Man. Oh, is er dan nog een? Veel hebben voor u bedacht, dat weet de heer nog niet, hè, maar zo gaat dat bij het raaf altijd. Zo dadelijk, hè, neem eens wit dat de heer hier zit van de geleende. Dat gaan we ze niet vertellen, hè. Dat is voor de prins is dat dadelijk een verrassing. Ja? Dus al die lui wat er staan, die gaan dadelijk gans verrast reageren. Het is een beetje het enseneren wat we hebben bedacht. We hebben daar altijd 3 vergaderingen over gedaan. En dan stellen we hier achterop en dan doe je net alsof dat bezig zit. Ja, dan mogen we dan zelf bedenken, een beetje alsof ze een plasje wagen, zo'n poepje. Dan trekken we dadelijk die deuren open. En die lui, die denken dan, god, ja, kijk daar. En dat is dan een beetje de grap die we maken. Hè. Dus, nee, en Gerrit heb geen idee, maar gluivers, dat doen we weer al niet. Dus, nou, dan gaat hier zo, wacht. Hè. Ja, en dan dit is net. Nee, de hoestenbox niet eigenlijk goed te doen, houd hem aan. Oh. Ja. En hoe komen ze boek aan? 2 euro of wordt het... Die kunnen hun geld ook met andere zaken verdienen. Dus die hoeven niet langer te zingen. Hey, we maken eigenlijk die deur open en dan komt dit goed en dan doen we... alsof er net van de wc afkomt. Verrassing, hè? Ja. Dus, hey, Jean. Ja. Die nu wordt op de wc daar rustig zitten, hè? Ja. Die moeten toch zo de bühne op, of niet? Ja, die moeten zeker zo de bühne op. Hebben die wel een plasbandje? Ja, dat weet ik toch niet, dat ze maar betalen. Ja, het is al duur genoeg om ze hier nog alleen te houden. Zal we eens kijken of dat ze dat ja, zien? kom maar, we gaan even kijken, wacht. Pak Goed, die deur. lieve prins, op het vlaghezen van deze speciaal hier naartoe gehaald. De geleende! Hey! Wat een verrassing. Zo spontaan. Al 30 jaar lang maken ze leedjes en verzorgen ze optredens voor de vastelavond. Maar nu zijn ze bezig aan het laatste rondje. Het laatste rondje langs de Limburgse podia. Ze komen uit Hulsberg. Hier zijn ze voor u. Maurice en Roger. Oftewel, de geleerde. Stijgt het water, ons aan de lippen. Hier is de goede God, schenken voor iedereen. Ja, we zijn een beetje ijs nog. Al heet de gaten, ons aan de schluppen. Als ich die Tode op het Limburg war ich bij. Weißt du, wat al die natigheid met onze vaste loven deed? Met op toch liedjes, wens en buurt, of liever alleen maar de blauwschuut. Al stijgt het water, Een beetje helpen. Ons aan de lucht. ja.
met de vastelovend is het een weer wat van kracht voor Burenburg de code rood-geel groen. Bist du ook niet getrouwd van drie? De spiegel van de zerde stiet. Wat is toch aan de hand in ons klimaat? Bist du echt strak de doelbos wil? Bij al dat water tegenhield. Wat maakt je doen? Wie zingt u een varen? Aan de zwingwinkel. Als zij de water ons aan de lippen. Ons aan de lippen. Hier is de koele wortelgen herinnering. Al heeft de water ons aan de lippen. Als ik die koele wortelgen van ik weet. Wist u wat al die jaatigheid in onze vastelovenheid. In op onze liedjes, wens en wit. Om niet alleen maar de als jij te water, ons aan de lippen, ons aan de lippen. Die liefde koele dit geheim, en elke schas was op de wijn. Dit stoelmoment in geen van mij, dat Limburg als verruimers met allerwekste humor nog naast. Wist u dat liegen is weggekomen, de heringsjoor in moeilijke, wat maakt je nog steeds in je buurt? Als jij de water, ons aan de lippen, ons aan de lippen. Wie is de koele, wat hebben we herinnering? Al heeft de kater, ons aan de lippen. Als ik die koele roep en Limburg wat ik weet. Wist u wat al die nadigheid met onze vastelovenheid. Met onze liedjes, wens en wit, al die alleen maar de brochure. Als jij de water, ons aan de lippen. Die liefde koele is geheim. Hij elke stad soms op de weg. En dan komen zwaaien. Al je verdonder bliksem, hagelster en regen. Ja, goed zo. Toch kunt een echte vastelovensschep tegen. Hou je de konies in de kleuren van de regenboog. De vastelovensschep geen oor. Daar is geen vloog. Aan de honden zal ik krapperig springen. Al heeft de water ons aan de schuppen. Als ik die koele op het Limburg wat ik weet. Wist u wat al die nadigheid in onze vastelovenheid. In ons toch liedjes, wens en wit, al die alleen maar weer nog schuurt. Als jij de water, ons aan de lippen. Die liefde koele niet geheim, alarm, alarm, alarm. En heel de was ons op de weg. Ja, dank. En dan in dit fantastische weer. Het is gewoon lente. Jelle. Dit is stop, hè? Dit is lente. Is het vastelovend of lente? Hey? Vaste lente. Vaste lente. Ja, we zijn een beetje ijs, maar dat komt normaal zingen voor nooit voor 12 uur. Ja. Dus dat Christen, en dat is dan wie gisteravond, en vrouw was eigen afscheidsavond gisteren in Hulsberg. En dan zei ze daar, en dan denkt ze, ja, dat is ook jammer, mevrouw, ik weet het. Dat is verschrikkelijk. Maar goed, en dan zei ze de dag erna, en ja, wat vult zich dan nog beter in als dat zo een uur of kwart of 6, laten we maar eens naar de Vlaris gewoon dan. Naar Raaf, hè? Wat bleef? Naar Raaf. Is dat verschil? Raaf en Vlaris, is dat anders? Wat is dan, zit je Raaf? Of zit je Vlarissen? Ik ben Vlaris op de EBN voor. Ja, ik weet het al. Dat is al een goede rivaliteit.
Voor een bezitter, het gaat niet nodig voor een beetje te doen, gelukkig, hè. Nee, dat kan niet wel goed doorheen. Maar dich is toch de prins van de Vlaris, of? En dich, Dylan, bist dich van Raaf, de prins? Ja, dat is ook van de Vlaris, hè. We willen dadelijk toezingen met een goffer, want die zijn nog meer hooglustigheden. Tenminste, als iedereen de ver op heeft een hooglustigheid, is de buurt dadelijk vol. Maar ja, als er een plaatsje kort komen, kennen ze de wc's. Hè? Ja, dan zetten we ze achter, op het huisje. Goed, ziet dat voor in deze fantastische ambiance. We hebben dit eerder mogen doen, een aantal jaren geleden. Ja, dit is gewoon fantastisch. Het is steeds in de lente van Geleen, de wereldstad. En ja, we mogen dit metmaken, Roger. Wat gewoon voor zingen, want ik heb echt geen idee. Gewoon was ze Ummerdijs. Oh, dan was ze Ummerdijs. Dan zet ik me toch even op de pot. Ja, is goed. De meisjes past maar vierkante meter, laat ik goed. Ja, lekker. Dat is weer nog een beetje wie de... Dat is iets meer de temperatuur, hè. Jongens hadden werken van het CBS. Op zoek naar statistieken, van Limburg op zijn best. Dat heeft hij geen gedoe, wat willen stappen er. Doe het er get gevonden, dat weer ja, de meisjespas, dat weer al te meter. De meisjespas, dat komt van het volk. Kom jij niet terug, dat wil het nog beter. En hier terug en weer op het volk. De zandstuur naar voren, de zandstuur naar weken. Waar het stuk van samen, al oud in het weken. De meisjespas, daar weer op te meten. De meisjespas, daar komt aan het volk. En dan gaan we zingen. Oh, hey, oh, allemaal wat doen we? Beloven gekke hutten en iets met het zachte stuk. Die zegt het komt nog op, dat maakt ik niet. Dus pas wat dit nog samen en wees maar niet bang. Wat wil er ook gevonden, dat is weer al lang. Ja, de meisjespas, daar weer komt het beter. De meisjespas, daar komt van het volk. Kom jij niet terug, dan wil het nog beter. En hier ligt het alleen op het volk. De zandstuur naar voren, de zandstuur naar weken. Dan een stuk van samen, al lang in het weken. De meisjespas, daar weer al te meten. De meisjespas, daar komt van het volk. Veel willen alles onderzoeken en vergroten. De facts en figures hebben voor wie de hand. Maar één ding is bewezen door de jaren. De vaste lonen, die worden ons verstoord. De meisjespas, dat weer al te weten. De meisjespas, dat komt van het volk. Hoe gooi je niet terug, dan wil het nog beter. En heb hier Limburg en weer van het volk. Ja, de meisjespas, dat weer al te weten. De meisjespas, dat komt van het volk. Kom gooi je niet terug, dan wil het nog beter. En heb hier Limburg en weer van het volk. De zandstuur naar voren, de zandstuur naar weken. Dan het stuk op zuiden, maar dan weer het weken. De meisjespas, daar weer al te weten. De meisjespas, daar komt van het volk. En dan komen we nog een keer, hè? Ja. Ah, chic. Geweldig, geweldig, geweldig. En fijn dat je met de Smit zingt, dat hulp was ook weer gaat hier. Dat is leuk, ja, dat beetje met die roosstumpjes. Net gelegen gisteren. Verstaan niet tussen de hooglustigheden van de Vlarissen op deze prachtige ochtend. En we gaan er nog toezingen, lieve carnavalisten. En ik vind wie dat eigenlijk alle, zeg maar hier, aanwezige prinsen en prinsessen en adjudanten ook zijn aangesloten. Vooral de kleine doos willen bijzinnig. Daar achterin. Ja, u verzuurt alles, hè. Die kan zelfs van hier uit staan zonder de deur open te doen bij de op de wc zitten. Knap is dat.
Als dat niet zoete ruiker het was. Ja, is die spuit, die staat hier nog. Als wat nog nodig is, kunnen we nog eens even spritsen. We hebben een liedje, dat is eigenlijk een eerbetoon aan de hooglustigheden. En dat liedje, dat heet De Prins van Os, maar dan mocht je er ook prinses of adjudant invullen. Het was gewoon simpel, het paste niet in de tekst, dus het is bij de prins gebleven. En we gewoon even, ja, terug oefenen, maar we hebben echt, dat werd gaan aan de stuntkjes. Ik steun nodig. Dus jij was die ook van met het laatste rondje bezig, dat is natuurlijk niet voor niks. Ja, Rosie. Nee, dat klopt. We gaan eens even kijken, want ik denk dat ze wel al kennen, want we zijn op de seniorenmiddag, denk ik, dat wordt hier ook gehoord. Hè? Ja, dat denk ik ook al wel gedaan. Dus, maar ja, je kent sowieso alle liedjes, heb ik net gezien, van Boete. Maar goed, ik hou niet voor niks die CD opgestuurd. Oh, dat kunt dadelijk pas, wacht. Let op de hoppen. Daar staat er dan de prins van Os. Nu kijk wie de kern staat te stralen. Daar staat er dan de prins van Os. Hij is door de linksje te halen. Van top tot die en joegen de spas door de plie. Hij is nog niet moe, hij zit vol energie. Daar staat er dan de prins van Os. Nu kijk wie de kern staat te stralen. Heb je hem? En allemaal wijzen op hun eigen hooglustigheden. Ik zeg maar, ze zijn niet van ons, we hebben ze niet naar de hoed gepakt. Nee, van jullie gaan ze al lang weer. Ze zijn nog niet van de wc afkomen, dus... We gaan eens kijken of dat gaat lukken. Lekker zoeken en inhouden. Laat maar komen. Dan gaan we van ons. Mijn zoek, dat is de helft van carnavalkens. Dan wetste dat eerst dat geen eens zonder prins. Dit is het begin en het einde van al. Kun je bij wie als ik op het tweede zal. Kun bij de minister of met adjudant. Of heeft er een knappe prinses aan zijn hand. Dan wil ik. Daar staat er al, de prins van Os. En hoe die weer heel steeds te scholen. Daar staat er al, de prins van Os. Hij is door de ritje te halen. Van top tot geen joegen, dus pas door de brie. Hij is nog niet leuk, hij zit vol energie. Daar staat er al, de prins van Os. Nu ik weer de kerstgeest te scholen. Hey! In Keulen hebben ze een budget meer. Die zit met z'n drieën en ik met z'n tweeën. De bode jonkvrouw, de prins op de wie. Daardoor zit toch heel het in goudingerie. Want zelfs al is onze prins alleen. Toch zingen weer samen voor hem dit refrein. En hoor je het sneller. En daar steekt er al de prins van Os. En hoe kijk wie ik heel steeds te stralen. Dan steekt er al de prins van Os. Hij is voor een riksje te houden. Van top tot die joegen, dus pas door de brie. Hij is nog niet meer, hij zit vol energie. Dan steekt er al de prins van Os. En hoe kijk wie ik heel steeds te stralen. Dinsdag om 12 uur sleet de finale. De prins vlucht nog een keer 3 werf. Dus nu staat het einde hun erg zwaar vult. Zien stum die sleet over, zien ongeluk te wild. Dan klinkt zo een goeie, het weer wordt schat. En de prins dompelt onder in dat warme bad. En nog heel makkelijk tussen, la. Ja, la, ja, ja, la, ja, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la. Ja, la, ja, la. Ja, la, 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 la. Nog een keer. Daar steekt er al de prins van Os. Nu kijk wie ik heel steeds te stralen. Daar steekt er al de prins van Os. Hij is door een riksje te halen. Van top tot die joegen, dus pas door de brie. Hij is nog niet
van ons. Roep iedereen kerst